Sí, ahorita seguro edición de nos Nacional Onderwijscongres camina que nos evita no solamente nos docentes cabeçantes para el día de hoy, pero también entre otros docentes de SPCOA también a participar junto con nosotros para nós ser también un logro grande. Pues sé que men no está bezig está la tour docente que nos tiene Aruba praticamente está ganhando conhecimento via de workshop of via de lezing die bij diferente tópicos dat dat ding ouwe. Er zijn verschillende sessies verdeeld over 2 elementen. In de ochtend was vooral voor de onderbouw en de kleuters. En in de middag voor het voortgezet onderwijs en de bovenbouw. En daar hebben we onze sessies op ingericht. Het ging vooral om mensen te inspireren. En uiteindelijk te zoeken dat ze dingen kunnen doen die ze morgen of overmorgen, volgende week direct in de klas kunnen gebruiken. Het ging heel divers. Inspiratie, maar ook elementen van hoe kan ik verdieping zoeken in mijn onderwijs rondom rekenen, 21st century skills, taalontwikkeling, begrijpend lezen, mental health. Dus een heel divers programma voor eigenlijk iedereen die met de kinderen werkt. En dan kon je zelf er een keuze uit maken. Sa invita de caso que nos ating señora Diana Salcedo que dona a presentación que pero na escola por ejemplo nos ating señora Audrey Khan que también aduna parte de mental health como também com stress nos ating señora Ronela Cruz que también aduna a parte de que importância está enseñanza conjuntamente com turismo par semana atrás nos a culminar a parte de Aruba Certified Program camina com scholen ng ahasi esaki e a seguinte stap lo tapa 13 e parte aqui também de nossa escola para conos muito nang para e parte de como bota 13 e parte de turismo e samas de nosso país Aruba camina com bota duna e parte da e aluno se trabalha em direção de turismo of não trabalha em direção de turismo pero gewoon é parte de nossa comunidade também por hasi esaki e dona informação na e turista so nós turta topa turista bijvoorbeeld dus esaki também nossa hasi dus nós tem diferente tópico dan, dat in digitalisatie daarmee, differente tópico dan, para nos maestros dan. Hoe belangrijk is zo'n congres? Een congres is super belangrijk om eigenlijk, want je bent eigenlijk nooit stop je met leren, ook als professional. En hier krijg je een soort inspiratie waarvan je denkt van hé, dit kan ik gebruiken. En dat je daarmee in beweging blijft. Onderwijs is altijd in beweging en leren is ook altijd, professionals ook altijd in beweging. En door zo'n congres willen we een stimulans creëren dat iedereen een beetje een gevoel heeft van oké, ik kan morgen ook wel iets betekenen voor mijn kinderen. En soms neem je een heel klein beetje mee en soms krijg je soms een mindshift ook hier. En dan kan je weer een nieuwe vervolgopleiding doen. Het congres is ook het aftrap van een nieuwe nascholingsjaar. Dus waardoor mensen dan zeggen van hey, dit vond ik leuk, kan ik daar een verdieping op krijgen. Die aanvraag kunnen ze ook doen bij SCOA. En dan kunnen ze een vervolgopleiding als dat willen doen. Het kan ook zijn dat het hierbij blijft, maar altijd willen we mensen inspireren en in beweging brengen. Nós começamos 5 anos passar com o Rolf Group, chiquito, então tiki-tiki, nós cresce. Agora que nós trabalhamos também, não somente com o Rolf Group, mas também nós temos mesmo profissional na Aruba. Nós temos afdeling begeleiding, nós temos DHR também com a associação, nós EBA aqui, nós temos IPA, sem dúvida. Então, assim, aí, também, a cultura partners, nós temos de ver de uma maneira ou outra com educação, também com outro. Então, para nós, claro, de caso que nós com o Rolf Group, o Rolf Group está aqui nang tami aduna certa matéria nang specificamente riba e parte di lezen nós tem keynote speaker com a senhora Wenzel com a papi tocante de idioma dus este também award de lande dus maneira bisa tata programa hopi varia e nós powak back da programa exitoso abe